Hallo, welkom bij Kirken TV. De strandwacht in Nieuwvliet had het weer druk deze zomer. Kirken TV ging er een kijkje nemen. Michel en Hedwig, jullie zijn strandwacht bij de hoofdpost in Nieuwvliet. Waar houden jullie zo mee bezig dagelijks? Nou, het is vooral het preventief handelen om te zorgen dat er geen ongelukken gaan gebeuren op het strand. We proberen de veiligheid van de badgasten te garanderen, zeg maar, door informatie te verstrekken, door ze eventueel te helpen met EHBO-gevalletjes. Daarnaast heb je ook altijd natuurlijk wat grotere ongevallen en een keer een gebroken enkel of een verdraaide knie. Of, het kan zelfs uitgaan tot een reanimatie. Daar zijn we eigenlijk gewoon mee bezig om te zorgen dat iedereen weer veilig is. Alle posten hebben ook boten. Dus op alle posten zijn boten aanwezig. Hier op Nieuwvliet is ook een auto extra aanwezig. Dat betekent ook dat de auto van Nieuwvliet die wordt ook gebruikt voor eventueel mensen die van het strand af moeten. Dus mensen die wat gebroken hebben of ergere gevallen. Nou, die halen met onze auto die van het strand af. Dus de auto die gaat heel de kust langs. Vorige week hebben we nog een gevalletje gehad. Dan werden we opgebeld door de ambulance. De alarmcentrale bedoel ik. En die vertelde dat er gebeld was naar hun. Dat er een mevrouw in elkaar was gezakt die niet goed was geworden. Nou, dan zijn we met onze auto daar naartoe geweest. We zijn dan gaan kijken wat er aan de hand was. Die mevrouw is dan gelukkig was ze weer al aanspreekbaar en die mevrouw was weer al bij. Ja, we hebben dan gekeken of we eerste hulp kunnen verlenen. We hebben nog wat gedaan, zeg maar. En dan hebben we daarna de mevrouw teruggebracht naar haar vakantieplek. Doen jullie ook regelmatig oefeningen? Ja, eigenlijk elke woensdagavond hebben wij een oefening. Na de diensttijd komen alle posten hier op Nieuwvliet. We verzamelen ons hier dan en dan hebben we van tevoren een oefening bedacht. Het kan van bijvoorbeeld het varen zijn, het aanvaren van een drenkeling, dat we dat gaan oefenen. We hebben ook 3 jongens hier, 3 strandwachten, die zorgen voor een vaaropleiding. Zodat de nieuwe strandwachten, maar ook de strandwachten die er al wat langer zijn, goede vaarinstructies krijgen. Want het is toch heel belangrijk als je gaat varen dat je ook mensen goed aanvaart, dat je vakken gaat varen. Daar komt natuurlijk wel heel wat bij kijken. Ja, over. Kijk. Binnen. Kunnen jullie nog nieuwe mensen gebruiken? Ja, we zijn eigenlijk altijd wel op zoek naar nieuwe strandwachten die het leuk vinden om aan de kust te werken. En die wij kunnen opleiden tot een goede strandwacht en die het fijn vinden om hier te zijn. Dus we zijn altijd op zoek naar nieuwe strandwachten. Kirken TV was bij de trekbare keuring in IJsdijken. Om de 4 jaar wordt de paardenkeuring gehouden in IJsdijken. Alle fokkers kijken naar uit en alle paardenliefhebbers kunnen kijken hoe de paarden worden geshowd en hoe ze door de keuring komen. Hoeveel paarden zijn er vandaag? Vandaag zitten bijna 200 paarden in IJsdijken. En waar komen ze allemaal vandaan? Ze komen wel uit heel Nederland en heel België. Dus echt vanuit het Waalstalige gedeelte van België tot aan de kop van Nederland, Groningen, Friesland komen ze vandaan. En hoe verloopt de dag van vandaag? Het verloopt als volgt. We zijn begonnen met de merrieveulens, dan de hengstveulens. En nu worden de merries steeds ouder gekeurd. Dan komen de hengsten aan bod. En op het einde van de dag wordt er een kampioen hengst en een kampioen merrie bepaald. En dan komen de 4 spannen. Het gaat hier vandaag ook over de eer
Want degene die hier wint in IJsendijke, die heeft een prachtige eer verdiend. En het gaat er ook over dat tussen de fokkers bekend is van oké, daar zit de beste hengst. En die hengst die wordt dan ook graag gebruikt door de fokkers om de merries te dekken. Dus je verdient niet alleen de eer, maar het is ook zo dat alle fokkers graag dan die hengst willen benutten voor hun fokkerij. Mijn naam is Gerard Kruders. Ik ben een van de 10 juryleden vandaag hier op de keuring hier, de internationale keuring hier in IJsendijke. Die 1 keer in de 4 jaar plaatsvindt. En als jury... Het terrein hier op de markt in IJsendijke. En als jury, waar let je op om de keuring te komen? Waar let je natuurlijk op kwaliteit. Een trekpaard is van nature het Belgische trekpaard, maar vooral vanuit het verleden hier in Zeeland natuurlijk veel gebruikt in de landbouw. Een trekpaard moet robuust zijn, moet uitstraling hebben, maar moet vooral kracht uitstralen. En met name een merrie moet vrouwelijk zijn en een hengst moet een mannelijke uitstraling hebben. Ja, en dan de specificatie van een trekpaard, wat is dat? Nou, wat is de specificatie van een trekpaard? Vroeger werden ze natuurlijk gebruikt puur voor in de landbouw, maar nu is het toch meer een showpaard geworden. Hij moet adel uitstralen, ze moet goed gebouwd zijn, mooi in het type staan en met name extra goed en correct in beweging. En u ziet dat heel veel publiek trekt, wat vindt u daarvan? Ja, dit is een van de mooiste keuringen die binnen deze trekpaardwereld plaatsvindt. Dit is gewoon een evenement waar iedere trekpaardliefhebber eens in de 4 jaar naar uitkijkt. Wat kost het qua tijd om de paard te onderhouden? Dat is verschillend natuurlijk. In de winter veel meer tijd dan in de zomer. In de winter moet je natuurlijk verschillende keren gaan voeren, uitmesten, borstelen. In de zomer heb je eigenlijk alleen maar te controleren, lopen ze in de wei en dan controleer je iedere dag je paard of die gezond is, of de drinkersbak loopt en of hij al een hoefsmid nodig heeft of dat soort dingen. Maar wat vind jij zelf belangrijk aan een paard? Dat hij gezond is, een goede constitutie, daarmee kan werken. Dat hij lang meegaat. Heel belangrijk. Ik ben Kees Maas en ik ben ook woonachtig in Zeeland en ik heb ook 40 jaar altijd de trekpaarden zelf gehad. Sinds 3 jaar heb ik ze opgeruimd omdat ik uiteindelijk beu was. En mijn hart gaat er nog wel naar uit, maar mijn leeftijd gaat meespelen en ik heb geen opvolger. Dus ik ben er eigenlijk mee gestopt met het trekpaard gebeuren. Dus u geniet wel van vandaag van de paardenkeuring om dan te kijken? Wat of ik? U geniet wel van de dag van vandaag om naar de paardenkeuring? Het zit altijd nog in mijn hart en dat zal altijd blijven ook. Als er keuringen zijn, dan ga ik toch meestal naartoe. Niet zo vaak meer als vroeger had zelf een deelnam, maar zeker dus die internationale keuring, dat is zeer interessant. En wat vind je zelf belangrijk om de paard door de keuring te laten komen? Het beenwerk sowieso. We hebben jaren natuurlijk met het beenwerk aan kampen geweest en we gaan nu toch weer wel de goede kant op. En er wordt geselecteerd natuurlijk op het beenwerk tegenwoordig meer dan vroeger. Maar we hebben een hele tijd gehad, dan hadden ze toch een hele korte levensduur bij de trekpaarden. En dat was eigenlijk jammer. In het Sluis werd 4 avonden een avondmarkt gehouden. Met artiesten, standwerkers en veel gezelligheid. KKTV was erbij. En op een bepaald moment is de wind te sterk. Uw baleinen kunnen dat niet meer dragen. Uw baleinen zullen breken. Mijn baleinen die buigen en die draaien. Dat je paraplu zelf dat doet. Hè. Je hebt dat zelf niet in de hand. Maar wat u hier ziet, dat gebeurt op 1/1000ste van een seconde boven uw hoofd. U zult dat nooit niet zien, dat gaat te snel. En als dat overslaagt, is dat heel eenvoudig. U trekt eraan en u loopt gewoon door. Dat is fantastisch. Hè? Ja.
Merel en wij zijn van de band The Good, The Bad and Bart. En vinden jullie de avondmarkt zelf ook leuk? Ja, ik vind het super. Ja, ik vind het zelf persoonlijk eigenlijk een van de leukste optredens om te doen. Eigenlijk de avondmarkt in Sluis. En wat voor optredens doen jullie nog? Alles. Alles, van baby showers tot festrock. En ik denk alles wat daartussen zit. Ja, festivalletjes, barbecue'tjes, feestjes, groot en klein eigenlijk, alles. En als mensen jullie binnenkort nog een keer willen zien, waar kunnen ze dan terecht? www.goodbadbart.nl. Ik weet het niet. Wij stappen altijd in de bus en dan zeggen we tegen die mannen, waar gaan we vandaag naartoe? Maar als je op de site kijkt of liked op Facebook, dan kun je volgen waar we moeten spelen. Ja. Ik ben Martin de Kraan, ik ben groepscoördinator van het vrijwillige korps Groepsluis van de brandweer. Onderdeel van de grote brandweersluis van de gemeente. En wat doen wij? Wij zijn hier op de avondmarkt om wat de veiligheid te controleren. We maken iedere keer ons rondje met een brandweerauto om de doorgangen te kijken of iedereen er langs kan. En we verlenen wat hulp in het algemeen. En we zijn lijfelijk aanwezig als aanspreekpunt. En hoe zijn de avondmarkten tot nu toe verlopen? Tot nu toe zijn ze heel rustig verlopen. En een avondmarkt gaat met redelijk wat regen. Jammer, dan is het allemaal wat vroeg klaar. Af en toe is een klein incidentje dat je een ambulance toch wat begeleiding moet geven. Het kindje wat dus zoek is en waar je dan toch de papa en mama van terugvindt. Dat zijn zo de incidentjes die we tegenkomen. Hallo KKTV! Op de laatste dag van de kindervakantieweek worden elk jaar de zelfgebouwde hutten afgebroken voor een groot kampvuur. KKTV maakt er een gloedvol filmpje van. Stop.
Bent u een van de ouders? Ik ben een van de ouders, ja. Hebt u 1 of meerdere kinderen hier? Ja, 2. En wat vindt u van de bouwwerken? Ja, geweldig. Geweldig. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Ja, ik ben erg onder de indruk. Ja. Dit was KikkerTV. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.